hartelijk welkom bij de allereerste aflevering van deze gloednieuwe vlog. Ik ben Muriel, ik ben 31 jaar en samen met mijn man en mijn hondje woon ik in Deerlijk in West-Vlaanderen. Deerlijk, dat is inderdaad de plek waar dat ook Niels de stadsbader woont. Ik zie hem nooit op straat, maar Niels, als je kijkt of luistert, je bent van harte welkom om een keer een koffie te komen drinken. En ik wil voor een taartje zorgen ook. Nu, ik maak deze vlog. Ik start hiermee omdat er de afgelopen maanden heel veel veranderd is in mijn leven. Ik ben in een burn-out terechtgekomen. En helemaal in het begin, toen ik de diagnose had gehad, ging ik op zoek naar verhalen van anderen om mij minder alleen te voelen eigenlijk. Ik voelde mij zo slecht. Ik had die diagnose gekregen en ik ben helemaal gecrashed. Lichamelijk, ook mentaal. En ik schaamde mij ook. Ik durfde gerust zeggen, ik schaamde mij. Ik durfde dat niet zeggen aan de mensen op mijn werk. Wat dat er gaande was. Ja, een burn-out. Oh, wat zullen ze wel niet van mij denken, dacht ik. En ik ging op zoek op het internet naar verbinding met anderen. Naar verhalen van anderen over burn-outs. Maar ik vond dat precies niet. Als ik keek op YouTube, vond ik daar eigenlijk bitter weinig over. En vandaar is op een bepaald moment het idee bij mij gegroeid om eigenlijk zelf mijn proces te documenteren. Ik weet het niet hoe ik het moet zeggen. Mijn proces vast te leggen om de stappen die ik ondernam om uit die burn-out te geraken, om dat te kunnen in een vlog zetten. En om eigenlijk het gemis dat ik ervaarde, om dat eigenlijk daaraan tegemoet te komen voor anderen. Zodat zij dat gemis niet echt moeten ervaren. Ik weet niet of dat ergens op slaat als ik dat zo zeg. Maar ik miste het toen dat ik aan het begin van mijn burn-out zat. Dus ik wilde het graag maken voor anderen. Voilà. En ja, toen ik in die burn-out terecht kwam, dan viel mijn fundering precies weg. En zaken waar ik zo lang op geleund had en gesteund, vielen weg. En dat was zeer raar, maar dat bood eigenlijk ook mogelijkheden. Want waar dat ik kort voordien nog het gevoel had, dit is mijn leven en hier moet ik het mee doen. Dat is nu eenmaal wat dat ik doe hele dagen, wat dat mijn werk is, welke stress ik ervaar, over mijn grenzen gaan. Het voelde aan alsof dat gewoon zo was. En ja, that's it. Deal with it. Ja. Maar plots waren er mogelijkheden, want het was alsof dat er een pauzeknop werd ingedrukt in mijn leven. En dat ik tijd en ruimte kreeg om voor mezelf te zorgen en om ook bij mezelf te gaan kijken op welke manier heb ik soms al heel erg lang geleefd die niet overeenkomt met mijn ware zelf, met mijn ware natuur. En plots kon ik heel duidelijk zien wat ik niet meer wilde. En kon ik ook op zoek gaan naar wat ik dan eigenlijk wel wilde. En dat is de insteek van deze vlog. En daarvan komt ook de naam Wat Muriel echt wil. En ik heb dus een heleboel filmpjes opgenomen. Ook tijdens mijn burn-out. Welke stappen dat ik aan het ondernemen was. Met het idee om daar misschien ooit een vlog over te starten. En nu heb ik het gevoel dat ik op een plek ben in mezelf waar dat ik graag mijn boodschap de wereld in wil sturen. Dus deze vlog gaat gaan over mijn burn-out, maar zeker niet enkel daarover. Maar het is wel daarmee begonnen, dus ik vind het wel belangrijk om daarover te delen, de stappen die ik ondernam. En om anderen daar misschien mee te helpen en te ondersteunen. En verder gaat het gewoon over wat onderneem ik om eigenlijk wel het leven te creëren dat ik eigenlijk wel wil. Dus
vandaar dat ik nu het allereerste filmpje opneem. En dat met een klein hartje, maar ook met het volste vertrouwen dat hier de wereld instuur. Als je graag mijn volgende filmpjes ook bekijkt, die komen er binnenkort aan. Ja, abonneer je maar op mijn kanaal. En ik ben heel benieuwd om van jou te horen ook. Herken je misschien iets in wat ik gezegd heb van jezelf? Heb je ervaring met burn-out of mensen in je omgeving? Kun je het begrijpen dat ik mij in het begin schaamde? Of heb je zoiets van, je hoeft je daar helemaal niet voor te schamen? Wat dan ook, ik hoor graag van jou. En ik kijk er naar uit om de rest van mijn reis ook met jullie te mogen delen. Tada!